We zijn hier dus toegekomen bij Factory G. Oh. Ja, nog geen oude historie, jongens. Dank u. Graan. Ik denk dat hij veel beest is, ja. Ik weet ook. Daar is een trap. Ja. Graantjes. De bedoeling van dit gebouw was, hier zitten enorme graansilo's boven. De schepen met graan die werden hier vroeger gelost in deze silo's. En dan van hieruit kwamen de vrachtwagens het verder halen om het verder te transporteren. Die bureau is niet wel. Dat is een machine. Hier heeft vroeger de rolband op gelegen. Dit was het gewicht. Hier werd zand in gedaan. En dat spande dat rolelement hier, waardoor de rolband altijd gespannen stond. We found stairs. Ja, tot boven in de silo's. Dat zijn de silo's al, ja. Ik ben al blij dat we hier iets gevonden hebben dat binnen was, want buiten is het niet zo goed weer. Oh, Dat is lekker op school zo. Hè. wat een vette lift, jongen. Wat een vette lift, jongen, ik zweer het. Waar staat die dan? Moet je gewoon eens zien. Die Duits verleden niet beter. Een klein duikje. Nee, dat ook doen. Oh. Secret staircase. Following Kurt. Ik ben eens wel af en toe een gatje in de Hey. Sorry. Dit is wat geweer. Dat is een zat. Sorry, hè. Al die duiven weg, joh. Ja, maar Oh. de telefoon is Kijk eens buiten kijken. dat is in de silo's eigenlijk allemaal. We kunnen nu stappen. Jawel. Stap 10 voor jou. Wat is dat er laat? Nee, maar de verband verder ook heel rechts. Dat op, hè? She died, man. She died. Ja, dode rat. Heel de fabriek stinkt hier nog één dode rat. Is dat hier? Nee, maar ik is ook. Ja, hier hebben ze serieus wat over. Ha. Hier gaat heel wat graan verbruikt zijn, hè. Heel hoog, jongen. We zitten hier echt al keihoog. In die liftkoker hebben ze hier zo ja, iets zelf gemaakt dat je over kunt steken. Oké, niet verder, maar. Nee.
Hey, dat vind ik wel knap dat jij de eerste zit die daar staat om te zeggen dat we daar niet verder kunnen. Moet je zeggen? Oh nee, maar dat kan het maar. Je kunt die gewoon naar de kijken. Ah ja, maar dan. Ja, dan willen de kijkers dat ook weten, hè mannen, dus dan moet ik ook komen, hè. Oh. Ja. Want er wel een keer voor het iedereen filmen en tegen de kijkers dat wij ons leven wel eens keer dat heel diep is. Ja, zo diep is het. Er is niks in meer zit. En wat doe ik dan? Eén stap, juist in het midden van dat plankje. Shit, ja. Toch hebben ze overal de branders, de leeg gespoten. Had er nog in gezeten, dan had hij hem ook leeg gespoten, hè. Ik niet. Zodat die brand is. Jij niet? Ja. Dat is een braam. Perfecte schoonzeer. Oh jong, hey, wat zit je er aan het doen? Laat de beesten gerust, hè, jong. Crazy pigeons, man. Hè? Niks. Ik wil hier tussen gaan en hier liggen eieren door. Je kunt langs door. Waar? Daar, in een film. Hoe liggen die eieren? Oh ja. Dat is een nest uit, dan moet je niet blijven als die komt die misschien niet meer terug. Oké. Kom terug. Ja, maar ik kwam er door. Ja, nee, laat hij maar gerust, dat is waar, dat je dit in eigen lastig valt. Zit hier wel goed? Kijk ja. Hier kwam. Die is daar naar binnen gerukt, die kan je er kindjes hier leren vliegen. Het is te hopen dat ze die leert vliegen voordat ze naar buiten smet, hè, want ja. Ik kan wel eens zien. Als die van op deze hoogte naar buiten smet, Dan voel je. dan gaat het voelen, ja. Oh, hier zitten er ook veel, sowieso. Dat hoort al, hè. En dan zie je gewoon die pitjes erin. Ja, en horen diep. En die duizend naar boven overlopen. Dat is gewoon eerst. Dat is een shit. Stinkt ook nog een dode rat of zo. Ja, ik weet dat die hier zitten, hè, dat kan. Die hier zijn we, hè. Hey. Oh. Ik denk dat hier dat passeert iemand ons op, denk ik. Ja, dat is. Ron, is hier. Ja, want dat zijn smallere als die, hè. Die twee, daar boven de kop. Oei, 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 nou is het spel vertrokken. Die komt nog naar hier, hè. Leeft nog? En die duiven? En de nek komen vragen. Kalm, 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 kalm. Die is weg, Kalm. die is weg, die is weg. Dus zitten, hè, duim. Ik heb een beetje schrik van hem. Oh, oh, blijf zitten, geen probleem, blijf zitten. Ik kan een pies. Verstand van brood te kennen. Oh. Dit is wel vet. Bovenal een kopje op een kop krijgen. Het is hier stressjes, hè? Ja, ja, het is hier een beetje stress. Het is hier een beetje stress. Pas op, vergaten in de vloer. Oh. Is het waar?
Nee, jongen. Oh, gast. Nou voel ik mij niet meer op mijn gemak. Hé, nou voel ik me echt niet meer op mijn gemak, jongen. Weet je hoe diep dat is? Deze is gemakkelijk 10 meter. Een pak meer, ze maat. Dat klinkt hier maar hol ook in die grond. Jeebus, jeebus, jeebus. Nooit uitgaan. Dat is nooit uitgaan. Deze. Deze, ja. Is dat dit? Sorry, dat is het vlieg naar beneden nemen. Kom je dat doen? Hallo. Ojo. Het is fucking diep, ze maat. Dus via 3 trappen naar beneden. Eerst hier, dan hier en dan weer terug. Kom je dat doen of niet? Gaat jij dat doen? Jij? Hè? Jij? Waarom? Jij zult dat doen? Ja, Oh joh, nee, Christian, nee, zot. Dat is ook niet meer in de lucht. Dat zal afvakken hoe stevig zijn. Het probleem is, je kunt er niet meer uit. Hè. Moet dat? Ja, je moet terug omhoog komen, hè. Wij zeggen dat? Nooit uitgaan. En als die deur dicht is, meneer. Ja, dan hebben we pech. Dat is in de 10. Brandalarm. 2, 2, 2. Er is knie. Hola. We come in peace, hè. Hier zit direct op het dak van het gebouw hier. Hoger geloof ik niet meer. Ja, maar deze wordt niet alles hoor. Oh, ik voel me niet op mijn gemak, jong. Dat is stevig. Die vloer die buigt hier. Dat is geen beton meer. Die tol is ook stevig. Wa! Maar ik kan wel met tandmoer uitkomen. Oh my god. Tak op wat? Ojo. Wat is het te zien dan? Is dat stevig of wat? Ja. Shit, jongen. Ik doe hier een beetje in mijn broeksen. Een klein beetje, maar voor de rest valt het hier reuze mee, jong. Hey, de boot ligt, daar ligt de boot. Hij is toch zoiets niet te bewegen, jongen? Is dat? Ja, je voelt dat bewegen, hè? Terug weg, hè? Ik zit hier ook terug weg, ze maat. Oh, shit, shit, shit. Dat beweegt inderdaad. Is dat duivenstrand? Ik durf zelfs niet meer naar mijn hand kijken.